Hopelijk is het allemaal goed gelukt met de VFO. Toch een heel kritisch ontwerp, kritisch onderdeel van de hele transceiver. Wat natuurlijk het signaal naar de mengtrap verzorgt. En samen met het aangeleverde USB-signaal uiteindelijk een heel spectrum aan signaaltjes aan gaat leveren aan het versterkertrapje. Wat gewoon ook weer hetzelfde trapje is als wat we eerder hebben besproken. Het bidirectional amplifier. Dus deze is hetzelfde als die hiervoor en als daarvoor. Nou, wat daar uiteindelijk uitkomt en ingaat, dat is hier een filter, een bandfilter, waarbij uit het hele spectrum aan signaaltjes wat uit de mengtrap komt, uiteindelijk het juiste 20 meter band signaaltje wordt gevist. Dat ziet er feitelijk zo uit. Het zijn 1, 2, 3 kringen die afgestemd zijn in de 20 meter band, die met kleine topcapaciteitjes met elkaar zijn verbonden. Het lijkt al heel veel onderdeeltjes, maar het zijn feitelijk 3 spoelen met een vast zeetje en een trimmertje om het precies op de juiste frequentie te krijgen. Die spoelen die kunnen op verschillende manieren gemaakt worden. Bijvoorbeeld op een ringkerntje die daarvoor geschikt is, de gele in dit geval. Het kan ook op een, ik heb hier zelfs letterlijk een kartonnetje rondgevouwen, rondgerold en daar een spoel op gemaakt. Het kan op PVC buis, het kan overal op. Maar hoeveel winningen je dan moet doen en met hoeveel draad en wat voor inductie en op welke frequentie je dan uitkomt. Daarvoor is de multi-ring core calculator te gebruiken. Die is te vinden op internet. En ik zal in deze beschrijving een linkje geven waar deze op te halen is. Dat is een heel handig hulpmiddel om aan de hand van wat gegevens en gewenste gegevens andere spoelen te creëren. Nou, hier ziet bijvoorbeeld zo'n filter eruit. Deze is dan voor de 20 meter band. Ik heb hier inderdaad een plastic buisje genomen. Opgerold kartonnetje. Nog een ander stukje plastic wat ik had liggen. Verschillende soorten trimmers. Waardoor is ook goed te zien dat het werkelijk een samenraapsel is van onderdeeltjes die je nog hebt liggen. Die hele BTX trouwens. Wil je zelf iets ontwerpen, desnoods voor een andere band, maar op deze manier is deze ook te simuleren, is met Elsie, dat is ook een online programma, tenminste te downloaden programma. Dat is heel handig om uit te breiden eventueel, of ook te kijken van hoe ziet het er nu uit. En als ik ergens aan draai of varieer, wat is dan het resultaat? Elsie laat het allemaal zien, zoals op deze manier te zien is. Hier in de 14 tot 15 MHz hier. Daar is dus keurig door wat componenten te variëren te zien wat er dan eigenlijk gebeurt. Hoe dat dan eigenlijk varieert. Ook daarvan zal ik de link in de beschrijving geven. Zelf heb ik de transceiver voor de 18 MHz band gemaakt. Ik heb daar 2 filtertjes voor genomen. Die ik gewoon heb gekoppeld. En dat was eigenlijk voldoende. Dus ik heb daar de oorspronkelijke C'tjes uitgesloopt. En daar nieuwe C'tjes eigenlijk gekoppeld. Dat ziet er bij mij zo uit. Maar voor de BTX20 dus niet. Dan moet je echt gewoon die 3 spoelen achter elkaar zetten. Hier is wel een goed te zien. De biamp die daarvoor zit. Waarbij ik dus de pijltjes er altijd weer op heb gezet voor dit gaat die kant op en dit gaat die kant op, afhankelijk van of de spanning op de ene trap of op de andere trap wordt gezet. Het filter in en dan gaat het daarna weer door naar de volgende trap. Ook wel weer een beetje een uitdaging, misschien leuk om dat eens met die programma's te spelen en anders gewoon na te bouwen. Door die achter de biamp te zetten, zal er dus het juiste signaal uitgehaald moeten kunnen worden. Dat is dus door te draaien aan de trimmers, is dat te optimaliseren. En is het dus met de HF-probe te kijken of er dan dus een signaal uitkomt. Dat was hem weer voor deze keer. En tot het volgende filmpje.